De eerste sneeuw voel juist rond de eind van de midden in uw provincie. En werd het in de rest van uw land benammen voor oorlijst zwargen, voel dat hier ta. Een tinlaagje zwargen voor een witte provincie. Ik vermoed wie er in de spits net een soort ondergaan, maar de versissing zwarg je er toch voor dat de strijdauto's aan het begin van de middag de dik op je. Strijden dus voordat het echt glad wordt. We strijden voordat de sneeuw komt, dan willen we beter oplossen. We beter kwijt worden. Is het nou leuk werk? Het is hartstikke mooi werk. Ja, wat maakt het leuk? Ja, dit bezig waren. Je moet de boel een beetje bereiden. Je moet er een tijd hebben, je ziet van alles. Het is hartstikke mooi werk. Nou ja, nu dan zwaar je dat we machinaal wat veiliger de dik ook kennen. Denk jij dat ook aan? Juster hebben de strijdauto's ik al 3 keer op een paard west. 1 keer wie plant en de hoor het waar die kwamen er op het laatste moment bij. En met name het waar van Juster wie lastig. Ja, vooral als het ook hier van Rijn is niet. Eerst weer de sneeuw, hè. Dan is het dik hartstikke weer, dan krijg je samen weer vertinning. En dat is, ja, dan moet je wat zwaarder doseren. Dan moet je het extra zout erop? Ja, extra zout. Doseren 25 gram de kante meter. En dan wel wierd. En dan 70-30 verhouding. 70 zout en 30 piekelwetter. En ze had elke omstandigheid zijn eigen formule. Van Joen zal ik benammen de scoors wijzen die het broekt worden matten. Want de kans is wel heel groot dat Joen nog eens matten. Maar dat is net slim. Nee hè? En wordt het Joen heel let? Nee, dat is helemaal niks. Dat mag gewoon gebeuren hè?